Laat je horen voor je favoriete eend. Donald! Donald? Donald Duck! Hij is een stoere racer, een trouwe vriend. En hij blijft altijd, altijd cool. Rustig, Donald. Dus laten we achteroverleunen en ontspannen terwijl we onze top 5 beste Donald Duck momenten doornemen. Nummer 5. Donald overtreft zichzelf in de grote sprong-uitdaging. En hij is los! Donald's superspeedboot gaat als een raket de lucht in! Nummer 4. Het ruikt een beetje vreemd als Donald een nieuwe vriend maakt. Butch, jongen, kom hier! Rustig, jongen, rustig, Butchie. Waarom is hij zo opgewonden? Geen idee. Een eekhoorn of zo? Oh, het is een poesje. Jullie zijn heel stout. Rustig, ik help je wel. Kom maar. Hé, hey, kwaadmans, dat is bepaald geen poesje. Jakkes! Kom mee, Butchie, weg hier bij die stinkers. Ik weet niet eens wie erger stinkt. De voetjes gaan van de vloer bij nummer 3. Het zijn de 4 caballeros. Wij zijn 4 blije caballeros. Panchito, José. Wij maken muzika en zijn altijd op tournee. Van s'morgens vroeg tot s'avonds staat hij zelden uit de maat. Olé! En al zijn we dan niet geen eier, dan staan wij als amigos wel altijd zij aan zij. Over dansen gesproken, Donald laat ons zien hoe je de hula doet als een pro op nummer 2. Doe maar, joh. Laat ons maar eens wat zien. Jongen, jij hebt de hula flink te pakken, Donald. Oh ja? Nou, zo'n hula kan ik ook. Kijk maar. Hula, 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 hula. Mooi gedanst, jongens. Dat was de meest swingende hula die ik ooit heb gezien. En op nummer 1. Laten we kijken of Donald als eerste kan eindigen. Alle trossen los. Donald is in de race gestapt. Op naar de finish. De eend krijgt vleugels. Wat is dit spannend? Een fotofinish. Dankzij Donald winnen Mickey en de Roadster Racers. Goed gedaan. Zeg maar aloha tegen de Wiki Wiki Boga. Bravo, Donald. We vonden je beste momenten geweldig. En we kunnen niet wachten om jouw andere avonturen te volgen met al je vriendjes in Mickey en de Roadster Racers. Dat was echt een slapje.